Van de morgen betiet wie het bij mij al 16 graden en het viel het ware morgen. Er wie bewolking, maar er kwam ik wat gotten in de bewolking en van de morgen had ik zin ik nog regelmatig zien. En vierdens natuuropnamen in het veldje door mij, hier aan de Balse veert. En die wil ik toch even zien letten. En die natuur gaat zijn gang en het waar gaat zijn gang. En als het mooi zit, nou ja, als ik inschat hoe het takkenmieke wordt, dan zou het wel eens een flink warme weekend worden kunnen. Ik denk dat wij takkenmieke tieze wijzen richting de 24 graden gaan, misschien wel hegere temperaturen. Maar dan komen er ook stevige buien. Safir is het nog net, maar de echte simmerwarmte zou dan wel eens terugbrekken kunnen. Wel, dichterbij, joen en vannacht. Joen en vannacht meest iets bewolkt waren en staren gewoon ruim of lichtruim. Vooral letterjoen en vannacht zelfs. Temperaturen tussen de 14 en 16 graden, een milde nacht. En de wind uit het zuiden en het zuidwesten naar krachtig onthut, krijgt saai ont zon. En waarschuwing van de wetensport. Morgen dag, meestens een beroende loft. In het kustwatergebied misschien nog wel even wat zinnen. Ik wat buiig waar, maar ik weer flinke droege perioden. En de temperaturen morgen dag zit tussen de 17 en de 20 graden. En de wind zuidwest krachtig onthut, krijgt saai ont zon. Van boven de marne en in het kustwatergebied. Dus nog eens een keer een serieuze waarschuwing van de wetensport. Het fruitsog, vreed, droeg waar. En sneeuw, een aantal pittige buien. En sneeuw weer eens droeg waar. De temperaturen deze dagen sommen bij de 18 graden in. En sneeuw valt weer op die hudde wind. Ja, en ik zei het al, na het weekend wordt het echt warm. Meer daarover. Natuurlijk morgen, dus morgen maar weer even in het waarschuwing.